ja. Als er bij een wordt te praten, maar je zoekt naar dat peace. Laat het weer van het welke wijs, van de melodie. Ze leven waar het tegen mij komt, dat de verdien. Je voelt naam getuigen, iets aan de ik is een lean. Bij je verder, begin je zomaar vrij codeine. Liefde maakt bloed, sweat, je meer is niet. Je zoekt naar dat joy, love and peace. Ga me opofferen, ze me was dat verniet. Maar ik kan zien je veranderen, waar ik gewoon van onze plannen. Hey, als je wie ik kom alles. Over je maakt alsof ik alles. Je komt zien maar niet jammer, maar ik kan zien je veranderen.